Een onbedoelde zwangerschap zorgt vaak voor een soort onrust, problemen en vragen. Voor help kunnen je in uw provincie te lonen bij GGD Friesland, de huisdokter en het FIOM, een instantie gespecialiseerd in tienerzwangerschappen. Van Jood is er ook een speciale helppost in Ljouwert van Siris. Wij zijn gespecialiseerd in het beantwoorden van hulpvragen rond onbedoelde zwangerschap. En wij vinden het belangrijk in onze hulpverlening dat zowel de vrouw die het kind verwacht, de verwekker, dan wel partner, maar ook het kind meegenomen worden in de keuzes die gemaakt worden rond een onbedoelde zwangerschap. Op de post zit een maatschappelijk werker die het advies en begeleiding aankent bij een onverwachte zwangerschap. Dat kind wordt je ont 1 jaar naar de bette. Siris is ontstaan uit de Vereniging ter Bescherming van het Ongeboren Kind. In 2010 werd de namen verloren omdat die instantie te botjongen werd als een anti-abortusbeweging. Daar is neven Siris geen sprake van. Dat houdt eigenlijk in dat wij samen met de cliënt naar de hele situatie gaan kijken. We proberen het totaalplaatje zo helder mogelijk te schetsen, zodat de cliënt zelf uiteindelijk die keuze kan maken of ze de zwangerschap wil uitdragen of toch kiest voor een abortus. En mocht ze kiezen voor het uitdragen van de zwangerschap, dan gaan we ook weer verder kijken van wat Siris daarin verder nog kan betekenen. Kiezen voor een abortus, dan verwijzen wij veelal door naar de huisarts. De verwachting is dat bij Siris benamen vrouwen tussen de 15 en 25 jaar hopen worden zullen. Maar alle leeftijden binnen welkom.